Kabul wolvergeven. Tien maken de Afghaanse vluchtelingen Idris en Nazer deze lange en drege reis. Zo'n die tijd hadden ze vochten voor een veilig bestaan in Nederland. We filmden haar Jochen en Lien aan het begin van die strijd. Nu hebben ze beide een hege opleiding en een Nederlands paspoort. Maar dat gaat wel ten koste van grote persoonlijke offers. Op zich, wij hadden een hele mooi leven toen wij in Afghanistan en Kabul waren. We hadden een prachtig huis en ik ging naar school. We waren heel gelukkig. Ik heb vrij goed leven gehad in Afghanistan. Mijn jeugd, dat was in Kabul, ja. Het was algemeen niet veilig. Al vanaf mijn geboorte met de Russische invasie en daarna het regime van Mujahideen, Taliban. Maar ik ben vrij beschermd opgevoed. Mijn vader was rechter en we hadden een goed leven. Mijn vader was een generaal, hij was militair. En mijn moeder was een docent. En wij zijn, we behoren dus tot intellectuele groepen in Afghanistan. Toen tijdens Taliban, ik was student op de universiteit. Ik studeerde toen geneeskunde. Ik wilde graag doorgaan met mijn studie afmaken, maar vanaf het regime van Taliban kwam oproep om dienstplicht in te gaan. Ga je mensen doden of word je zelf gedood? En dat wilde ik niet en mijn vader ook niet. Dan moesten wij op illegale manier dus het land uit. We zagen mensen gewoon doodgaan voor ons ogen. Er kwamen af en toe echt zo 100 raketten op een dag. Die bedoeld waren om gewoon mensen te terroriseren. Totdat de Taliban kwamen. En toen moesten we weg. Omdat toen een directe bedreiging was voor mijn vader. En dan ook indirect voor de familieleden. En mijn vader is gewoon meteen gevlucht. En vervolgens zijn we ook gevlucht. We kwamen na een lange reis van een maand met lopen, auto, trein, vliegtuig. Via verschillende manieren, verschillende wegen. Je wordt van de ene naar de andere mensenhandelaar als het ware verkocht. Ja. En je hebt ook geen controle meer over je leven. De vrees van, om opgepakt te worden, de vrees van kou. Maar ook van onzekerheid. Je gaat blind door. We moesten slapen in koude kelders, die ook nat waren. En we moesten slapen in een bos, onder de regen. Ik meende dat wij per persoon $8.500 hebben betaald toen. En dat is best een vrij dure reis. Niet iedereen kan dat in Afghanistan betalen. منی سه ژوندون تا ټوپک منی سه ژوند خپل دې ژوند خپل دې ژوند خپل دې ژوند خپل دې خپل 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 دې ژوند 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 خپل دې خپل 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 دې ژوند خپل دې ژوند خپل دې. Ik ben in Friesland terechtgekomen omdat de COA, dat is de Centrale Opvang Asielzoekers, die ging je verplaatsen ergens of indelen ergens in het land.
En ik ben toevallig ingedeeld in Friesland, in Wolfga. Ik was in Zwolle en ik hoorde dat ik naar Wolfga moest verhuizen. Ik hoorde van veel Nederlanders vriezen en stug. En daar was het was wel spannend. Maar ik heb wel een mooie tijd gehad in Friesland. Ik heb heel goede mensen in Friesland leren kennen. Heel veel Friezen heb ik heel goed contact mee. Goede vriendschappen. Friese mensen hebben mij ook in vele gevallen goed opgevangen. Zo, weer terug. Ja, We vroegen ons af, hoeveel jaar was het nou geleden eigenlijk? het is 6 jaar geleden. 6 jaar geleden. Ja. Oh ja, hij kwam nog eens hier bij de koffie. En toen hoorden wij van iemand dat in Friesland is verschrikkelijk, want mensen praten daar alleen Fries. Je leerde 10 woordjes per dag. Ja, En dat je verplichtte je om 10 woordjes per dag te leren. ja, En zodoende was je heel snel, had je het Nederlands eigen gemaakt. ja. En het verschrikkelijke herinner ik me ook, want ik meen dat er een zuster van je in Zweden of in Noorwegen zat. Noorwegen. En ook wel in Amerika. Ja, klopt, mijn broertje. Ja. Ja. En toen dacht ik, dat is me altijd bijgebleven. Dat Ja. dat Ja. toch Ja, die de waren... vlucht ook verscheurd. Ik wilde graag Nederlands taal leren toen ik hier was. Maar omdat mijn asielaanvraag was afgewezen, had ik geen recht op scholing. Daarom heb ik geprobeerd de Nederlandse taal van de mensen te leren. Ik ging vaak wandelen. Kwamen mensen, Nederlandse mensen ook wandelen. Ik probeerde vaak contact te maken, maar het was vrij moeilijk. Op een gegeven moment dacht ik moet het op een andere manier proberen. Toen heb ik iemand gevraagd naar zijn hond. Ik zei, goedemorgen meneer, wat heeft u een mooie hond? En daardoor hadden wij een leuk gesprek. Zo heb ik Nederlands taal geleerd. Als je jonger bent, 12 jaar, 13 jaar, sturen ze je meteen naar VMBO. Ja, je bent een asielzoeker. Je spreekt de taal niet goed. Je wordt altijd een beetje ondergeschat. En als je ouder bent, 16, 17, 18, dan word je meteen automatisch naar een MBO-opleiding gestuurd. Maar jij wilde arts worden? Ja, maar dat was het probleem. Ik wilde arts worden en ze zeiden dat het echt moeilijk was. Ik weet nog heel goed dat Idris en ik, we hebben samen de aanvraag ingediend voor een universitaire opleiding. Hij werd geaccepteerd en ik niet. Als toen mijn aanvraag ook geaccepteerd was, dan zou ik nu ook afgestudeerd zijn aan de universiteit. Een papiertje kan je hele leven veranderen. En voorgoed. En eigenlijk het hele verhaal van de waterstofbruggen is, is het verhaal van de moleculaire stof. Dan heb je het over deze twee bindingen. Dus die tussen de moleculen zit. Ik had het verschrikkelijk moeilijk in het eerste 2 jaar. Ik moest zo hard leren om het niveau te halen van mijn medestudenten. En ik moest vaker herkansen. Met name blokken die te maken hadden met wetgeving en regelgeving en alles van Nederland. Dat was gewoon moeilijk. Ik had gelukkig mijn vader met mij. Die mij altijd ondersteunde, die mij altijd echt stimuleerde. Misschien van mijn achtergrond dat ik altijd een arts wilde worden. En mijn moeder, die in Pakistan was, en dat ik met haar af en toe praatte. En ze zeiden dat ze, ondanks dat ze echt heel moeilijk hadden, dat ze mij altijd stimuleerde om mij te focussen op mijn studie. En dat is mijn toekomst. En niet te veel nadenken over de familie, niet te veel nadenken over negatieve dingen dat je hoort in je leven. Want Ik had 5 jaar
zat ik in de procedure 5 jaar onzekere situatie, 5 jaar piekeren, gemis van familie, gemis van land. Ik moest heel veel werken verrichten alleen om daginvulling te hebben. Werken waar ik eigenlijk niet voor gemaakt ben en niet voor gestudeerd heb. En dat ging niet makkelijk, dat ging heel vaak met heel slechte gevoelens. Heel vaak heb ik met tranen gewerkt. Ik was zeker dit werk niet gewend. Was ik klaar en mijn handen zaten onder bloedblaren. Ik keek naar mijn handen, dacht, nou, zijn die hiervoor niet gemaakt? Maar ik weet niet, als ik dit niet had, wat zou ik dan hebben? De hele dag niks doen, slapen, depressief, drank, drugs, net als velen in het centrum. In die tijd heb ik niks van gemerkt, maar nadat ik mijn verblijfsvergunning kreeg, kwam ik tot een rust, waardoor ik voelde dat het heel veel energie gekost. Ik kende mezelf niet meer. De persoon die ik was in Afghanistan was ik niet meer. Qua leren, kracht en energie voelde ik me heel weinig. 5 jaar ben ik geestelijk mishandeld in Nederland. Ik kwam naar Nederland op zoek naar veiligheid. Fysiek was ik wel veilig, maar geestelijk ben ik 5 jaar mishandeld. Regelmatig gedreigd met uitzetten of terugsturen naar Afghanistan. Ja, soms ik ben zo verdrietig vanwege mijn moeder bijvoorbeeld of broers of zusje, maar hij is degene die mij ondersteunt. Hij helpt mij eigenlijk, ja. Ja, en als hij hier is, dat gewoon omdat ik kans krijg om hier te studeren. En dat is volgens mijn vader een heel groot succes voor zijnzelf. Ja. Nu doe ik onderzoek naar de relatie van stolling, in het bijzonder bloedplaatjes. En er zijn aanwijzingen dat die bloedplaatjes de groei en uitzaaiing van de leverkanker kan bevorderen. Dus ik onderzoek nu de relatie van bloedplaatjes met leverkanker. Mosaiksubsidie is een subsidie van de NWO. NWO is de Nederlandse Organisatie voor het Wetenschappelijk Onderzoek. Ik heb in 2010 een aanvraag ingediend voor het subsidie. En ja, er waren 150 mensen die hadden meegedaan. En uiteindelijk hebben 20 mensen een subsidie gekregen. En ik was een van hen die een subsidie kreeg. Ik ben dus echt heel erg blij mee. Het is een bedrag van 200.000. En dat is voor een project van 3 tot 4 jaar. Ik studeer HBOV aan de Noordelijke Hogeschool in Leeuwarden. Verpleegkunde. Het is een mooie studie. Alleen, ik deed in Afghanistan geneeskunde. Dat wou ik graag hier weer oppakken. Maar helaas door de omstandigheden is het me niet gelukt. Het ergste wat in die 5 jaren gebeurde was dat mijn zus en mijn broer uit Nederland vertrokken. Dat heb ik als heel groot trauma ervaren. Waarom gingen die weg? Omdat de asielprocedure heel lang duurde. En de zekerheid en het licht voor de toekomst hadden wij na 3 jaar alsnog niet. En mijn broer en zus... Mijn broer studeerde engineering in Afghanistan. Hij was echt een fanatieke jongen en wilde graag iets met zijn toekomst doen. Mijn zus was gynaecoloog in Afghanistan. Die wilde ook graag
weten waar zij aan toe was. En na 3 jaar wisten zij nog steeds niet wat zou met hen gebeuren. Daarom zijn zij uit Nederland weggegaan. Om ergens anders een lot te zoeken. Ik weet niet waarom toen ik een keuze heb gemaakt om hier te blijven. Maar het was vrij een zware keuze. En het heeft me heel wat gekost. Om alleen achter te blijven. Om weer gedwongen en ongewenst afscheid te nemen van mijn familie. Maar ik heb wel momenten gehad dat ik veel moest houden, dat ik verdrietig werd. Met name toen mijn vader voor de 2e keer uitgeprocedeerd werd. Dat hij te horen kreeg dat hij weg moest. En ik werd verdrietig, ik huilde omdat ik ging lezen. Alles wat mijn vader had verteld. Hij werd uitgesloten van een verblijfsvergunning. Waarom? Omdat hij verdacht wordt van schendingen van mensenrechten. Dat begaan is door de communistische regime in de jaren 80 tot jaren 90. Dat hij daar weet van had of dat hij daar maar mee Ja, deed? dat hij daar weet van had en dat hij bleef werken bij de regering. Maar dat is persoonlijk is het nooit aangetoond. Maar in de IND gaat ervan uit van persoonlijke de knowing participatie, of dat je dat wist. En dan had je ook geen deel uit moeten maken van die regering. Vijf jaar werd het eigenlijk gezegd en geprobeerd om mij terug te sturen. Want de beslissing dat zij 5 jaar later namen, dat konden zij ook 5 jaar eerder nemen. Want de situatie De is... situatie is hetzelfde, mijn verhaal was hetzelfde. Ik was dezelfde persoon met hetzelfde verhaal. Dan was het helemaal niet nodig om mij en mijn familie uit elkaar te rukken. Het was helemaal niet nodig dat ik 5 jaar zonder toekomst hier moest blijven. 5 jaar baantjes verrichten waar ik niet voor gemaakt was, waar ik niet voor had gekozen. 5 jaar onzeker, 5 jaar eigenlijk zou ik zeggen met tranen en met veel verdriet doorbrengen. En na 5 jaar kreeg ik een verblijfsvergunning voor onbepaalde tijd. Eigenlijk, die verblijfsvergunning kwam niet als een feest over. Het kwam als vraag, waarom? Waarom nu? En nu staan we 10 jaar later. En zonder enige duidelijkheid. En wat ik nog erger vind, dat wij vorig jaar nog bij de rechtbank zijn geweest. Het staat nu vast dat mijn vader niet terug kan gaan. Maar hij is ook door de IND ongewenst verklaard. En dus hij mag officieel hier niet blijven. Zijn verblijf in Nederland is strafbaar. Hoe moet dat dan nu? Ja, dat weet niemand. Ze zeggen dat je verblijf hier strafbaar is. Maar ze zeggen, ja, we weten ook dat je niet terug kan naar je eigen land van herkomst. Maar je moet naar een ander land, naar een derde land. IOM تا لاړو چې ماته جای پیدا کړه IOM ویلې چې دا هیڅ امکانات نشته Kamunga چیرته لاړ شو ټول فامیل زو که پاتې شو ټول فامیل ته ټول فامیل پسې دا ډېر مشکل ده موږ نشو منلی چې یو نفر لاړ شي او نور دلته پاتې همیشه ډارېږم د شپې لخوا خوب نه لرم دایم داسې را پیادېږي هر شی مې له یاده وځي ډېر مې زړه درد کوي تکلیف راته پیدا سوی ده خوب د شپې صحیح نه لرم یوه خبر را سره دوه نه کېږي یعنې ما ته جواب راکړ سي نو دا یو لوی جشن یو لوی خوشحالي ده دا رقم خوشحالي ده چې یعنې د ما ټول فامیل بیرته ژوندی کېږي Ik heb mijn vader altijd bijgestaan tijdens zijn procedure. Nog steeds
ondersteun ik hem. Nou, de grappigste ding was dat de rechtbank schreef dat als de meneer niet alleen wel of kan naar een ander land, dan kan de hele familie naar een ander land. En dan vraag ik me af, ja, wie ben jij om te zeggen dat de hele familie naar een ander land moeten? Dat ik ben een Nederlander, ik ben hoogopgeleid en jij bent ook hoogopgeleid. Jij zei tegen mij dat ik naar een ander land moet. Ik begrijp dat logica niet. Ik had dat ook niet verwacht van een rechter, dat zo'n uitspraak zou doen. En het is gewoon echt verdrietig. ما د روسانو په مقابل مبارزه کړې ده هغه د موږ مملکت اشغال کړی و زه کوم هلته کوم هغه نه وم وزیر نه وم کوم رئیس نه وم کوم معاون د ریاست نه وم یو مسئول د ادارې وم او معلم وم docent وم. Mijn vader heeft bijvoorbeeld nog geen inkomen. Hij heeft geen ziektekostenverzekering. Hij heeft geen bestaan. Hij heeft niks. En is dat nou... ja, hoe noem je dat? Rechtvaardig om zo te spelen met iemands leven. Naast mijn studie werk ik in de gezondheidszorg. Ik werk in de weekenden bij GGZ Friesland. En daarnaast ik val in bij Thuiszorg Friesland. Meestal in de weekenden ook ga ik bij mensen thuis. Als gast kom ik bij mensen thuis. Nou. Is het nu beter? Ik denk zo even nou meer van je voeten, hè? Ja. Want als je dient... Wat? Als je iets dient... Oh, wat ik dien heb, Ja. wat. Ik heb boodschappen en ik sliep altijd samen even. Ja? Nou, ja, verder eten, douchen. Ja, wat doe je? Ja, en ik kleed hem fris. Ja. Dat wilde er graag. Dat wil ik wel, ja. Ja, hij wil dat wel, want hij krijgt volle meer mensen niet Fries praten. En hij wil direct integreren, hij wil er tussen. Nou, hij kan enkel wazen, zeggen, ja? Ja? Ja, ja toch? Ja. De wazen. Wazen, ja. Zo, dat zei hij goed. De wazen heb ik uitdienen. Het Udien, ja. Ja. Ja, zo is het. Ja. Elke dag een beetje. Ja, elke dag een beetje. Ja. Maar het leert goed, vind ik. Ja, hè? Ja. Ja, dat is best. Ik snap net als dat maar de linkerhand schreeuwen kan. Nee? Nee. Zou ik het leert? Ze leren met je uit, hè? Nee. Als ik klaar ben, ga ik voor Defensie werken. Dan ga ik naar Afghanistan. En als ik eenmaal daar ben, dan kijk ik ook naar de mogelijkheden of ik daar permanent kan blijven. Ik word voornamelijk tolk voor Nederlandse militairen, omdat ik qua taalniveau heel hoog was. Zowel Nederlandse taal als Afghaanse taal en Pashto en Dari. Daarom word ik gekoppeld aan generaals. Ik vind het werken met patiënten heel aangenaam en heel interessant. En het geeft je echt een heel goed gevoel wanneer je ziet iemand opknappen. Iemand die ziek is geweest, met name leverpatiënten, kunnen echt verschrikkelijk ziek zijn. Kunnen verschrikkelijk moe worden, hebben veel jeuk en veel klachten. En dan zie je ze met name als ze een transplantatie krijgen of dat ze weer opknappen. En, dat geeft je een heel goed gevoel. Ik bel met Afghanistan, met familie. Ik hoor dat iedereen afgestudeerd zijn aan de universiteit. Ik hoor dat ze voor studiebeurzen naar het buitenland gaan. Dan komt wel de vraag in mijn hoofd, wat heb jij gedaan?
Een neef van mij, die even oud is als mij, is nu professor op Kabul Universiteit. Dan komt zeker de vraag, wat heb jij gedaan, wat heb jij bereikt? En het antwoord is niks. Als ik klaar ben met mijn studie, dan ga ik naar Afghanistan. Oh, Ik werk hier voor Defensie, ja. dan ga ik naar Kunduz. Nee. Kunduz. Waar de Nederlandse soldaten nu zitten. Oh, Ja, die is daar aan. daar ga ik wel heen, ja. Ja, ik dacht dat is voor artsen in Nederland gaan ze. Ja, toch kijk later. Oh, later. Ja. Ja, nou, vindt het hier net West-Westen? Met mijn familie. Ja, Ja. maar die hart er nog, toch? Mijn heid is er, mijn mem komt ook. Komt die ook weer om? Die komt er ook weer om, ja. Nou, ik dacht, dan heb ik een mooie dokter en dan gaat er weer voor. Ja, Dan meer ik weer wat, net? Ja, ik zal hem missen. Want, ja, ik vind het heel knap. En ja, ik vind ik wel best een leuke man voor wat hij doet. Ik vind het flink. ja ik vind het echt best leuk hier. Ik hou ervan om hier te werken. Ja. Maar Ja, tussen 12 uur en 1, hè? ja, zo is het. Ja. Ja. En de vraag waarom ik nu voor dezelfde overheid ga werken die mij 5 jaar heeft heel slecht, zou ik zeggen, behandeld. Het is een heel goed vraag. Maar ik ga voor mijn land werken. Ik ga voor Afghanen werken. Ik ga een steentje dragen om mijn land weer op te bouwen. Mijn droom is academisch specialist te worden. Want ik wil graag onderzoek combineren met de kliniek. Ik vind werken met patiënten heel aangenaam en heel interessant. En het geeft je echt een heel goed gevoel wanneer je ziet iemand opknappen. Ik voel me iemand die het afgelopen 10 jaar heeft in zee gegooid. Eigenlijk mijn leven tussen mijn 20ste en 30ste. Ik noem het de beste jaren van je leven. Ik denk dat ik die 10 jaar heb in zee gegooid en het is zomaar met water meegegaan. Ik heb alleen maar kwijtgeraakt en niks gekregen. Maar anderen zullen zeggen, ja, maar je hebt ervaringen gekregen. Je hebt Nederlands geleerd. Je hebt een studie bijna afgerond. Dat is alles wat ik als steun krijg van mijn familie. Het helpt voor heel korte tijd. Een uurtje, 1,5. Daarna is het weer zomaar vergeten alsof het nooit bestond. Of als ik het nooit gehoord heb. Marianne had je streep en je vleugels. Wat moet je nu weer? Vandaar dat we filmen. Die worden inhalen.